daar, van olifant tot gup. Het is zo avontuurlijk in de Jungle Club. Dag vrienden, vandaag in Oude Hans Jungle Club ga ik op een hele bijzondere manier de orang-oetans eten geven. Het is ook weer tijd voor een nieuw liedje, maar eerst ga ik dus nu de apen eten geven. We gaan beginnen! In de Jungle Club. Een piranha, poes of panda, van volwassen dier tot pup. Een engert of een lieverd, alle dieren met vleugel, vin of schub. Bamboepil die helpt je van de regen in de drup. Met alle dolle dieren in de Jungle Club. Hey Dorothee. Hey Bamboepil, je bent mooi op tijd. Ja, ik ben de man van de klok. Oh, van de koekoeksklok. Wat gaan we doen? Nou, ik heb hier een heel mooi kastje. Kijk, ja. Het kan open en er zit een lift in. Een lift, hè? Ja, met een bakje. Die brengt het eten dus naar boven. Dat klopt. En zo gauw de dieren ons hier bezig zien, dan vinden ze het heel interessant. En dan weten ze dat wij er iets lekkers in doen. Sturen we de lift omhoog. En als je daar naar die paal kijkt, zie je daar een zilverkleurig luikje. Ja. Nou, als de liften omhoog zijn, dan kunnen de dieren die liftjes openmaken. En dan halen ze hun lekkers eruit. Maar ik zou hier niet te lang blijven staan, want de apen moeten ook wel eens naar het toilet. Je bedoelt naar het toilet? Ja, naar het toilet. Dorothee, maak je niet druk. Ik kom uit de jungle. Ik heb alles al meegemaakt. Daar loop ik ook altijd onder de bomen. En ach, dat komt wel goed. Nou, dat is goed. Ik ga aan het werk. Oké. Doeg. Doei. Zo, wat heb ik toch weer een hoop geleerd, hè, over de orang-oetan. En jullie hopelijk ook. Ja, het zijn prachtige bosbewoners. Hoogklimmers. Ha! Ja. Oh, wat is dit nu weer? Nou. Dat is een hoopvol begin van deze aflevering van de Jungle Club. Hey, een bekend gezicht. Bamboe Bill. Marco. Hey, hoe is het, joh? Ja, hartstikke goed. Wat doe jij hier? Ja, ik ben even lekker in je park aan het rondkijken. Ja, maar waar heb je Rasha, jouw hond dan? Een hond mee naar het dierenpark, kom op. Ja, hier in mijn dierenpark mag je altijd je hond meenemen. Is het echt waar? Cooper heeft het ook altijd reuze naar zijn zin. Man, dat is geweldig. Ja, hey, maar nu je hier toch bent, ja, kun je wat voor me doen. Natuurlijk, maar dat ligt eraan, hè. Vragen, vragen, vragen en nog eens vragen. Je hebt een vraag over een hond, kom maar op. Nee, niet ik, maar de kinderen thuis. Ik heb via post@jungleclub.nl allemaal vragen gekregen over honden. En als iemand ze kan beantwoorden, dan ben jij het natuurlijk. Ik doe mijn best. Hey, en zullen we dat straks even bij de uitgang doen? Ah, dat kunnen we wel doen. Oké, zie ik je straks, hè? Hey, tot ziens. Doeg! Hey, volgende keer neem ik mijn hond mee. Ja, dat moet je doen. Je hond mee, dat is toch geweldig? Geweldig. Kendra Tony. Hey, Bamboepil. Zou jij even willen gaan liggen? Hallo? Zou jij even willen gaan liggen misschien? Wil je gaan liggen? Af! Eens even kijken. Ah, dit is... Oh, kijk hier. Ga je op reis? De Zuid-Indische Zee... Huh? Nee, niet direct. Ik heb geen echte plannen, maar ik was de tent aan het opruimen. Ja. Vond ik me daar twee prachtige oude kaarten. Oh, mooi. Ah ja, hier, het Panama-kanaal. Ja. En hier, ik was hier even aan het kijken. Hier, Indonesië, Borneo, Sumatra. Hey, Borneo? Ja. Komen daar de orang-oetans niet vandaan? Absoluut. Jazeker. Ah, kan je me daar wat meer over vertellen? Vind ik zulke bijzondere apen. Over de orang-oetan? Ja. Ja, natuurlijk kan ik dat. Ja, daar weet ik een hele hoop van. Okay. Jazeker. Mag ik heel even jou verder kijken, alsjeblieft? Oh. Ja, even kijken. Hè? Op de kaart. Even inzoomen. Dankjewel. Even zien. Mooi dat, Cooper. Ja, dat is toch allemaal fantastisch wat die Tundra Tony allemaal weet. Maar dan pakt hij even de verrekijker, dan kan hij inzoomen op de kaart. En dan ziet hij nog meer om mij te vertellen over de orang-oetang. Alsjeblieft. Hé, hey, de orang-oetang. Luister goed. Weet jij wat orang Oetang betekent? Ja, ik heb geen idee. Bosmens. Bosmens? Omdat ze in het bos leven? Ja, ze leven boven in de boomtoppen van een tropisch regenwoud. Het zijn namelijk echte boomapen. Ja, die kunnen geweldig slingeren van tak naar tak. Heel behoedzaam, hè? Behoedzaam. Uiterst behoedzaam. Oh. Ja. Wist jij dat ze zelfs boven in de bomen slapen? Slapen? Ja, die maken elke avond een vers nest. Oh. Ze pakken wat takken
Ja. Die worden in elkaar gevlochten. Ja. Daar gaan wat bladeren in. Ja. En pitten maar. Ja, ja. Wist jij dat een volwassen orangman wel 7 keer sterker is als een mensenman? 7 keer? 7 keer? Ja, ja. Hoe weet je dat toch allemaal, ja. Toemra Tony? Dat zit allemaal in mijn kopie. Mountain Mike, hoor je dat? Mountain Mike, die is er niet. Waar is Mountain Mike? Verhalen aan het vertellen op het park. Verhalen aan het vertellen op het park. Ja, ja. Hoor je dat? Gaan we er even langs en dan gaan we gelijk even bij Marco. Want Marco die komt ook langs. Die weet alles van honden, hè. Nou, ga ik weer even studeren op elkaar. Hey, dag bamboe. Nou, dat ging er weer in, hè. Hey Marco. Hey bamboe Bill. Zeg, je hebt niet zoveel gezegd, joh. Wat een fantastisch leuk park. Ja, het is een heel leuk park. Ja, ja, ja. Ja, het is ook zo heerlijk om hier te wonen. En met Cooper en Roger. Ja, ja, fantastisch. Ja, ja. Zeg, maar nu ik eraan denk, je houdt nog een hele hoop vragen voor me. Een heleboel vragen, maar stop, stop, stop. We gaan eerst mijn liedje beluisteren. Of bekijken. Ik heb er een leuke clip van gemaakt. Gaat over de orang-oetangs. Ik ben heel benieuwd. Kom. Dan is een mensaap en dat kun je heel goed zien. Aan elke hand heeft hij 5 vingers, in totaal heeft hij er 10. 2 voeten, 2 ogen, een neus en een mond. Net als wij loopt de orang-oetan rechtop in het rond. Aap, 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 aap jij ons soms na? Of was jij er eerder? En kwamen wij daarna, na, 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 na. Aap, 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 wat lijk je toch op mij? Alleen ben ik iets knapper en ietsie, ietsie slimmer nog dan jij. Als ze geboren worden, dan zijn ze heel erg lief en klein. Net als een mensenbaby willen ze graag bij hun moeder zijn. Net als wij eten zij ook groenten en fruit. En net als wij slapen zij ook heel erg graag lang uit. Aap, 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 aap jij ons soms na? Of was jij er eerder en kwamen wij daarna, na, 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 na? Aap, aap, aap. Wat lijk je toch op mij? Alleen ben ik iets knapper en ietsie, ietsie slimmer nog dan jij. Met je oortjes kun jij heel goed horen. Wij mensen luisteren maar slecht. Al hebben wij veel grotere oren. Wij horen nooit wat iemand zegt. Aap, aap jij ons soms na? Of was jij er eerder en kwamen wij daarna, na, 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 na? Aap, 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 wat lijk je toch op mij? Alleen ben ik iets knapper en ietsie, ietsie slimmer nog dan jij. Aap, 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 aap jij ons soms na? Of was jij er eerder? En kwamen wij daarna, na, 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 na. Aap, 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 wat lijk je toch op mij? Alleen ben ik iets knapper en ietsie, ietsie slimmer nog dan jij. Nou, ik vond hem toch geweldig, joh. Wat een mooi. Wat een performance, joh. Wat een diepgang, joh. Ontzettend. Ja. Jij hebt de X-factor. De X-factor? Ja, je... Wat is dat? Ah, laat maar zitten, joh. Je had nog wel vragen voor me. Vragen? Ja. Van kijkers. Zullen we die buiten nog even gaan behandelen? Ja. Oké, kom. Zo. Oh, oh. Zeg, je had nog een hele hoop vragen voor me. Ja, een hele hoop vragen van allemaal kijkers. Maar ik zie dat de tijd er alweer op zit. Het is alweer bijna voorbij, dus
Bamboe Bill doet zo en je bevriest als een Eskimo. Marco komt de volgende keer wel weer. Wat zit er alweer op? Tijd is alweer om. De avontuur gaat verder op jungleclub.nl. Kom Cooper, wij gaan naar huis en Marco die zullen we de volgende keer wel eens ontdooien. Bamboe Bill die helpt je van de regen en de druk. Dus we zien je snel weer in de jungle.